Hallo allemaal, dit oxyfix dan wasmiddel wat nog naar werkt, gebruikt oxyfix ingewassen en is stralend wit. We hebben een huisvrouw gevraagd wat zij eraan moet. Hallo mevrouw, hoe vindt u oxyfix? Ja, ik vind het gewoon geweldig. Maar hoe krijgt u die wassen stralend wit? Na 3 keer wassen met schoon wasmiddel, maar dan heb ik het nog niet helemaal schoon. Ja, ik kan het veel sneller. 1 keer wassen met oxyfix en dan is alles schoon. Probeer het maar. Moet niet eerst. Stralend wit. Gebruik voortaan oxyfix. Was schoon, kost niks.